De Noordzee spat hoog op onder een staalblauwe hemel. Het stormt. Het zand stuift laag bij de grond. En dat begin juni, met het broedseizoen in volle gang. Dat is straf voor de vogels die hier nestelen. Op deze kale strandvlakte, met nauwelijks beschutting, hebben ze in kuiltjes eieren gelegd. De Noordse stern trotseert de harde wind. Hij knippert met zijn oogjes tegen het priemende zand. Daarnaast de kluten. Ze doorstaan weer en wind. Het zijn echte pioniers van kaalheid en zand. Verderop een strandplevier, goed gecamoufleerd. Zo klein als die is, houdt hij dapper stand. Ze zijn gedwongen deze guurheid uit te zitten, willen ze hun eieren behouden. Ze leven, ze broeden op verlaten strandvlaktes. Hier is hun voedselbron, hun thuis voor hun jongen. Hier gedijen ze, hun gestel is er volledig op ingericht. Nu is het zo bar dat lopen nauwelijks gaat. De kluut trotseert de ontbering en weet haar zandnest te vinden. Zulke zomerstormen zijn gelukkig niet van alle dag.